Het Münsterplein in Remmen is niet compleet zonder een grote boom en die werd dinsdagmorgen geplant. Een aantal jaar geleden was er nog veel te doen om de grote boom op het Münsterplein. Een monumentale Amerikaanse eik moest weer weggehaald. Althans, eerst wel, toen weer niet en later toch weer wel. Inmiddels wordt het Münsterplein in Remmen volledig opnieuw ingericht en is er opnieuw een plekje gereserveerd voor een monumentale boom. Ja, een mammoetboom, de naam zegt het al een beetje. Het wordt een hele grote boom gaat het worden. En we doen dat ook een beetje natuurlijk omdat daarvoor stond al een hele mooie grote monumentale eik. Ja, die hebben we weg moeten halen, omdat die van binnen was gewoon echt heel erg slecht. Kaafrot was hij. Ik heb foto's gezien waarbij je met zo'n schubbels dat ik hier in de handen heb, die gewoon zo in de bast kon zetten. Dus het was echt heel erg slecht. En die kon hier niet langer gehandhaafd worden. En toen hebben we gedacht, nou er moet wel ook een nieuwe boom voor terugkomen. Een boom die ook tot majestueuze hoogte kan uitgroeien tot een icoon van het Münsterplein. En toen zijn we uitgekomen ja, op een moeraseik. Plaatselijke dichters laten zich nu al inspireren door de reus op het plein. Van gigantium, mammoet van formaat. Zoals je hier nu staat bij de pleingenoot Plataan en die mooie lindenlaan. Jonge boom met gladde bast. Op jou leg ik mijn hand, als een blinde op de tast. Hij groeit ook redelijk vlot in verhouding tot andere bomen. Ja, dit is natuurlijk een boom, dus ja, zo snel gaat het natuurlijk ook weer niet. Maar in verhouding groeit hij redelijk snel. Dus dat betekent ook dat over een tijdje ja, dat hij hopelijk al goed de lucht in is geschoten. Heeft u al enige ervaring met het planten van bomen? Ja, ondertussen steeds meer in de gemeente Roermond. Ik heb er al een heel aantal mogen doen en binnenkort gaat er nog een heel leuk moment aankomen. Dan gaan we een tiny forest in Maasniel gaan we planten. Het eerste tiny forest in Roermond. En aan het eind van deze maand mag ik daar ook gaan helpen. Mag ik weer met de schub erop uittrekken om samen met de jeugd daar bomen te gaan planten. Dus toen je dacht ik word wethouder had je dit misschien niet helemaal verwacht? Ja, toen dacht ik wel, we gaan heel veel groen toevoegen in Roermond. Vitale reus. Dan moet je eens even luisteren. Wat ik je zachtjes toe wil fluisteren. Van alle bomen op het plein, geloof me, jonge boom, na 100 jaar ben jij het grootste exemplaar.